En een parlementaire delegatie uit Indonesië heeft vandaag samen met diplomaten van de Indonesische ambassade een beleefdheidsbezoek gebracht aan minister Ildis Polakbihli van Buitenlandse Zaken. Het doel van dit bezoek was om de bilaterale relatie tussen Suriname en Indonesië te versterken. Tijdens dit bezoek vond een uitwisseling plaats van kennis die betrekking heeft op het buitenlands beleid, met name de hedendaagse ontwikkelingen op politiek, economisch, sociaal en internationaal gebied. Beide partijen spraken de hoop uit een spoedige follow-up te kunnen geven aan de mogelijke punten van samenwerking.